Tjoegen hadden om 11:12 hinnen een grote klap in de jachthaven. Daarna bruts brand uit in een van de boothuizen. Daarbij rekken een man zwier verwoenen. Wat is de tasstand van het slachtoffer? Nou, dat weet ik niet helemaal zeker. Hij is met onbekende verwondingen afgevoerd. Omstanders hebben het wetter wel hellen. Dus hoe hij daarin komt is, dat weet ik niet. Hoe hij sprongen is of op bootslijn is. De brandweer heeft ondersteund bij de redding ervan. En daarna hebben ze richt op de brandbestrijding. De Ljoute brandwacht wie nog een skoft waande met het nablussen van de brand om er nog een gasfles baande. De skeer onder het boterhuis liep het op het eerste erg grut. Ja, er zijn 3 boten uitbrand. Die het waarschijnlijk de oren niet ondersteunen. En dat gingen we inderdaad redelijk gauw onder controle. Wat wie nu uiteindelijk de oorzaak van de brand? Nou, daar kan ik net vol van zeggen. Mogelijk dat er een gasontploffing was, maar dat zullen nader onderzoek uitwijzen moeten. Het slachtoffer werd lange tijd behandeld door een arts van het mobiel medisch team. Daarna de man met een traumahelikopter in kritieke toestand naar het UMCG in Greenstra bracht.